Goeiedag iedereen, 1 september 2020. Welkom op een nieuwe reportage. Reizen met de Connexionbus in Zeeland, Nederland. Dus hier een nieuwe situatie. Dus deze bus is 1 maal per uur. Dus ik wil reizen van Vogelwaarde naar Terneuzen. Mijn reisduur is 22 minuten. En ik moet 1 maal overstappen op de bus 20 in Terneuzen om aan te komen te Zuidpolder. Dus wat ga ik gaan doen? Ik ga dus voor 2 personen 2 OV-chipkaarten gaan opladen bij dergelijke toestel. Dus ik ben hier terug aan dat oplaadmachine. Ik hoop dat er geen technische storingen meer zijn hier in Zeeland met dergelijke toestel. Reisproduct aankopen. Ja, het is absoluut geen grap. Het technisch probleem blijft duren. Geachte heer Hazenbroeks, u heeft een melding bij ons ingediend met betrekking tot onze dienstverlening. U geeft in uw melding aan dat het oplaadpunt niet werkte. Het was niet mogelijk om een e-ticket te kopen en u kan niet voor een vervoersbewijs zorgen. Wij danken u voor het doorgeven van uw ervaringen. Hiermee kunnen wij onze dienstverlening immers blijven verbeteren. Wij hebben uw melding doorgestuurd naar onze collega's in de regio. Zij hebben het volgende aangegeven: helaas is het dan niet mogelijk om gratis met het openbaar vervoer te reizen. U kunt via uw smartphone een ritkaartje kopen op onze website zodat u toch kunt reizen. Als dit door welke reden dan ook niet lukt, kunt u helaas niet gratis met de bus reizen. Ondertussen koop ik dergelijke tickets. Maar wat zie hierop staan? Enkele reis zonder overstap. Dus om naar Terneuzen te gaan, Zuidpolder, moet ik van de bus overstappen. Dus dat maakt, het is €4 plus een overstapticket, nogmaals €4 en terug is in totaal €16 voor 1 reis. 16. Voilà, hier zijn we in de volledige versie, dus wat is het feit? Er staat dus €4, ook in 3 talen mogelijk te scannen. Maar ze zeggen er niet bij dat je dus iedere keer dat je dus overstapt, opnieuw die ticket moet kopen. Dus het is ook wel misleidend, dus €4. Ik ga bijvoorbeeld dus hier tot het hospitaal van Terneuzen €4, maar dan aan dat hospitaal stap ik over bijvoorbeeld op de 20. Is het terug €4, dus €8 en ik kom terug, maal 2 is €16. Goedemorgen iedereen, ik ben hier te Kloosterzande voor de OV-chipkaart, dus ik heb zo pas 8 kilometer gedaan met de fiets. Om te zien als ik hier eventueel de kaarten kan opladen. Zo, we gaan hier even kijken hier in het toestel als het wel functioneert. Ja, een winkelkar blijft verplicht als je zijn winkel betreedt. Goedemorgen. Oplaad- en ophaalpunt. Oké. De reisproduct aankopen. Het is toch niet waar, hè? Technisch probleem. En de rest werkt natuurlijk. Saldo. Ja, het saldo werkt, want dat is een oplading nog van het internet van de vorige keer. Dus ik kan terug niets doen hier. Ja, ik heb de 2 kaarten, maar op de tweede moet ik niet proberen. Ik heb dat getest ook in andere diensten. Goeiedag. Goedemorgen. Dus beste mensen, het oplaad- en ophaalpunt werkt niet. Proficiat aan het OV in Zeeland.
Proficiat om niet te reageren op mijn mails van weken. Zo, ik ben terug uit de winkel. Zo, ondertussen komen er al soorten verhalen dat het een probleem is van oude software, maar Connection blijft erop dat men de QR-tickets aankoopt. 32 € voor 2 personen naar Terneuzen is overdreven. Het is idem voor Hulst. Als je dus gaat naar Hulst van der Malstedeweg, moet je ook eenmaal overstappen op de bus 20. Dus je maakt met 2 personen heen en terug, is het ook 32 €. Dus je kunt het berekenen. 2 maal 4 € heen, 2 maal 4 € terug is 16, maal 2 is 32 €. Dus 32 € vragen om eventjes naar Terneuzen of naar Hulst te gaan met 2 personen is absoluut overdreven. Goedendag beste mensen, ik sta hier terug aan zo'n oplaad- en ophaalpunt voor je OV-chipkaart. Dus je OV-chipkaart als je wil reizen in Nederland. Dus kaart erin en dan doe je de bestelling, een reisproduct aankopen, maar helaas, technisch probleem, opladen reisproduct niet mogelijk.